Een horloge dat zegt hoe laat het is. Het is 1:08 in de middag. Een striekijzer met poortjes. Of een telefoon met extra grote knappen. Alle keren tierenhandig voor gewoon ouderen die te betieren steeds en lang om ziekje. Ik heb het een sport van gemaakt. Kijken, mijn man en ik gingen naar Duitsland. En als ik dan iets zag, dan vond ik... Hé, kijk eens, dat is belangrijk. Ook voor hem, voor zijn handicap. Nou, maar dat hoeft tegen mij. Maar hier kwam het altijd veel later. 6 jaar geleden zijn we zelf begonnen. Ik werkte toen in een revalidatiecentrum als arts. En ik merkte gewoon dat er een heleboel handige producten waren. Voor senioren, maar ook voor andere mensen. Ja, die eigenlijk heel moeilijk te verkrijgen waren. En ik dacht van ja, dat moet toch anders kunnen. Dat moet toch makkelijker te koop zijn. En zo ben ik samen met mijn man een bedrijf begonnen. Intussen had Woude al 18 winkels in heel Nederland. Onder eind van dit jaar maar dat er 24 wezen. Toch is het nog net bij een soort senioren teruggedrongen wat er alle keren mogelijk is. De mensen zijn hier heel erg gewend om te wachten op een verwijzing van een huisarts. Of dat bijvoorbeeld een verpleegkundige of een thuiszorgmedewerker zegt... u heeft dat nodig, dat ze daarop wachten. Terwijl wij natuurlijk heel veel dingen hebben waar je geen verwijzing voor nodig hebt. En wat gewoon handig is voor iedereen. Ik is de doelgroep kritischer worden. Vrouw Haasveld woepen vast een rollator, dat haar hondje in kind. Voor hem is het makkelijk. Want het was voor u wel heel belangrijk om een rollator met een mandje te kopen? Ja, ook voor je boodschappen. Want dat is ook mijn vrachtwagen. En voor het hondje? En voor het hondje.